Zo, de laatste en achtste vlog op vrijdag. We trollen erin. Hè, Bodo? Heel veel kijkplezier. Lieve André, ik had niet gedacht dat het kon, maar je hebt jezelf weer overtroffen. Wat een prachtig verjaardagscadeau. Daar staat hij. En heel binnenkort hangen we hem boven de bank. Super bedankt. Hoe is het eigenlijk afgelopen met die stenen? Hier is op de linie, Bono. Hoe is het afgelopen? Nou, slecht. Ze liggen er gewoon nog. En er is geen enkel antwoord gekomen van Staatsbosbeheer. Dus dit gaan we anders oppakken. We gaan melden dat we hier een labyrint gaan bouwen van deze stenen. En jij kan meehelpen. Tweede paasdag bouwen we van deze stenen hier een labyrint. 'S Middags om 2:00. Wees erbij. Tweede paasdag. Dit terrein. Een prachtig labyrintbouwworkshop. Oftewel, we gaan met z'n allen deze keien verzamelen. En ze bouwen tot een labyrint. Pak hem, Bono. Pak hem. Pak hem. Goed zo. Hoe ging het verder? Ik had jullie beloofd. Hier, de L. Ik loop hem even voor jullie uit. Van lente. Hij is volledig in bloei. En zichtbaar in de tuin. Het kan niet anders. Maar het is lente. 12,5 jaar geleden metselden wij deze luistersteen in de hal van de schilderschool. Het woord luister als bouwsteen, als fundament van 12,5 jaar schilderschool. Waarom? Hij komt als kopie uit de Sint-Andriesabdij. In de Sint-Andriesabdij kwam ik ongeveer 30 jaar geleden voor het eerst. En op de gang van de gastabdij was deze steen. Ik heb daar op basis van foto's exact een kopie van gemaakt. En sindsdien hebben we deze steen hier in de schilderschool. Allereerst om mezelf eraan te herinneren, om te luisteren. Ik praat nou helemaal makkelijker dan dat ik luister. Maar daarnaast ook om een soort derde weg hier. Het gaat niet om het ik, maar om het wij. En het wij kan alleen maar ontstaan als we luisteren. En hoe hard hebben we dat nodig in deze tijd? Waar komt dit woord nou vandaan? Dit woord is de eerste regel. Dit woord is het eerste woord uit de regel van Benedictus. Luister, mijn kind, naar de woorden van de meester. En dat is natuurlijk wel een essentie. In die regel van Benedictus gaat het om levenskunst, leven in navolging van Jezus, maar ook leven met de kunst van het op tijd stoppen. En het op tijd beginnen, gehoorzaam zijn aan het appel, het luisteren naar de noden van anderen, het trouw zijn aan de dingen die je belooft, nou, allemaal van dat soort zaken. Nou, Wil Derksen heeft daar een prachtig boekje over geschreven, Leefregel voor beginners. En dat wil ik je graag aanraden en meegeven. We zijn allemaal beginners, dat zullen we ook blijven. En van de zomer wil ik hier een groot feest gaan geven rondom de schilderschool met allerlei leuke creatieve en inhoudelijke dingen. Wil je erbij zijn, laat het me weten, dan krijg je een uitnodiging. Kijk goed. De bijen zijn er. En ze genieten van de eerste bloesem. Hier deze pruimenboom.
Oké, ik laat alleen even mijn handen zien, zodat jullie goed een beeld hebben wat ik aan het doen ben. Wat heb je nodig? Een simpel potloodje, een HB. Ik zei het al, je model. Nou, ik ga eventjes deze gebruiken om een eerste idee te krijgen. Dat is weer het voordeel van het plaatje, dat is al gestileerd. Hier zit een hele strakke vorm in. Nou, zie je de verschillen? Het is altijd belangrijk dat je eerst even de basisvorm door hebt. Dat is een kromming en eigenlijk zitten daar de olijven als ellipsen aan. Nou, een ellips teken je niet zomaar, maar je ziet mijn hand draait rondjes. En dan teken ik laat ik hem zakken tot ik denk, nou dit is hem ongeveer. En dan kan je net zo goed rondjes doordraaien totdat hij goed is. Als je een aantal schetsen maakt, dan neem je je mooiste schets, maar omwille van het filmpje werk ik nu eventjes door. En dan haal je de lijnen over. Veel stiften toch hele leuke dingen kan doen als je iets anders werkt dan je gewend bent. Natuurlijk mag je het inkleuren zoals je dat geleerd hebt op de kleuterschool, keurig binnen de lijntjes. Maar ik kies voor een iets andere stijl. Ik probeer de structuur in wat streepjes te vangen. Dus de nerf. En ik laat even zien hoe je ook nog kan mengen. Want kijk, nu is die olijf en die takjes zijn allemaal een beetje dezelfde kleur. Maar doordat ik hier met geel tegenaan ga, zie je dat veel stift eigenlijk zichzelf ook wel een beetje laat mengen. Ja, en nu komt de truc. We gaan hem transparant maken. Met olijfolie, want dat was natuurlijk de vraag van waar is die olijfolie nou voor? Nou, daar komt ie. En wat gaan we doen? We gaan eigenlijk het papier helemaal doordrenken van olie. Ik doe nu even puur de plek die ik heb gekleurd. En je ziet, er gaat best wel veel olie in. En langzaam maar zeker wordt het papier dan doorzichtig. En heel vettig natuurlijk. Nou, onderwijl kan je natuurlijk nog een heerlijk olijfje nemen. We gaan eens even hem optillen tegen het licht, hoe ver die is. Ja, kijk, als het goed is zien jullie hem nu ook. Even omdraaien, ja. En het leuke is, je laat hem drogen en dan kan je hem voor het raam hangen. Dus als je dit laat drogen, dan wordt hij nog doorzichtiger en dan kan je voor het raam plaatsen. Ik zal het even laten zien. Olijven tekenen met olijfolie. En zo een mooie raamhanger maken. Je kan hem ook omvouwen in vieren of rond. En dan hier een glas inzetten met een waxierlamp. Heb je nodig je tekening met een nietje vastgezet in een kokertje, een glaasje en een kaarsje. En kijk. Hier komt jouw prachtige, eigen gemaakte paaslicht. Dat is toch mooi in de paasnacht om zo een olijftak te laten oplichten in het donker. Omdat licht sterker is dan duisternis. Met het gezoem van de bijen op de achtergrond zwaai ik uit. Dit was de laatste vlog van de 8 en ik heb besloten ermee te stoppen. Ik vond het leuk om te doen, maar eerlijkheid halve moet ik zeggen dat er weinig respons is gekomen. Daar bedoel ik mee bijvoorbeeld met de prijsvragen, het winnen van een overnachting, 0. Gisteren voor Stichting Table Mountain, de aanleiding niet. Gisteren voor Albanië niet.
Bijna geen respons op Esther, haar fondswerf campagne voor een nieuw album. Dus, en ook ik heb eigenlijk weinig respons gezien op mijn website of wat dan ook. Dan ben ik ook wel weer een ondernemer en zuinig op mijn tijd. Elke vlog kost mij een dag. Dus we zijn nu 8 dagen verder. En dan is het me als hobby kies ik dan liever voor iets anders. Verhalen vertellen blijf ik zeker doen. En alleen via live filmpjes of hele nieuwe vormen. Ik ben absoluut op zoek naar een soort derde weg. En hoe we dat gaan doen, dat weet ik nog niet. Maar ik hou jullie op de hoogte. Bij deze een heel mooi weekend. Geniet van het lenteweer. Het wordt alleen maar mooier. En ik hoop dat we met z'n allen de corona wat achter ons kunnen laten. En een nieuwe derde weg kunnen vinden. Uit het donker. Bono, hoe vond jij het nou zo om te vloggen? Ongetaan staart kwispelen. Maar had jij het indruk dat het voor jou ook een beetje inspirerend was? Zou je het nog een keer willen doen? Een vlog maken in deze tijd? Helder. Dankjewel.